Van Semri, maar we even hier naar de boot, dacht ik zo. Altijd wel leuk dak op een mooi stedje. Ik drink nog snel even wat moed en een beetje koffie. Nou, echt joh, dat meen je niet. Oh. Nee, nou ja. Nou, goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik zil op een paard, ik zil naar Dokkum. En wel mij een hele leuke reden, want ik zil op bezoek bij Alina. Alina ken ik van Jertits, van de staptijd nog wel een beetje. We zitten net in dezelfde vriendengroep, maar we kwamen er altijd zien, dus hartstikke leuk. En nu kwam ik Alina zien bij de kapper. We zitten together bij de kapper. Nou, dan klets je wat, hij het er wat over. En ze zei, wat best wel leuk met het vloggen en dit en dat. En ik zei, maar dat staat supergoed op TikTok. Want zij had een TikTok-account en nou, dat gaat echt als een malle. En ik ging een stukje in de kranten zien en ze haar interviewd door TikTok en ik zei, goh, ik vind dat zo knap. En ik wil dat echt wel kennen, wat beter kennen en wat leren. En ze kwamen wat te praten, zeg maar. En ja, ben je op het idee kwam van, misschien is het wel leuk om together eens een TikTok te maken. En ja, nou, dat had een skofje door. Hebben we een berichtje gestuurd uiteindelijk van, we hadden toen gewoon van een TikTok together maken. En we gaan nou een afspraak maken. We zullen eens even op een koffie. Dus ik zal naar allemaal koffie, op een koffie. En om eens even te bepraten van, is dat een goed idee? En wat kunnen we eraan? Hoe kunnen we eraan? Wat past bij haar? Wat past bij mij? En ja, uiteindelijk is het doel dus om dus together echt een TikTok te maken. Ik ben heel nieuwsgierig. Ik had er heel veel zin in. Haar TikTok is echt heel fleurig en blij doet ze. Dat heel veel acteerachtige dingetjes. Zij docht het in het Nederlands. Dus misschien dat ik maar haar mij nog in het Nederlands. En dat zij dan een TikTok met mij maakt in het Fries. Want zij is gewoon wel Fries. En ja, ik ben heel nieuwsgierig hoe dat gaat. Hoe zij dat docht. Haar stijl past heel goed bij me. Zij is echt mem van een heel schattig bandje. Zo cute. En ik ben natuurlijk echt mem, dus dat hebben we wel gemeen. Zij houdt van mooi fleurige kleurtjes en van acteren en showen. Dus we hebben heel veel raakvlakken wat dat betreft. Dus ja, zo komt uiteindelijk de vlogster bij de TikTokster. Dus ik ga op naar Dokkum, bij Alina. En ik ben heel benieuwd wat we jullie al hebben praten. Dan kunnen we daar thuis wat mij oefenen en dan na je weken zullen we echt een TikTok opnemen. Dat is het doel, dus ja. Ik ben heel nieuwsgierig wat het jullie brengen zal. Ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Nou jongens, ik ben in Dokkum. Die is waait me om mijn holen. Ik ben in Dokkum. Ik zal gaan naar Alina toe. Het is even droeg, maar ik ga de plaats met mij. Want het is eigenlijk wel gewoon weer bar en bar slecht waar. Maar het is net ons. De moenen. Van Semri, maar we even hier naar de boot, dacht ik zo. Altijd wel leuk dak op een mooi stedje. Nou jongens, ik ben bij Alina. En we hadden er al even zo horen. En Alina zei, we hoeven net te repeteren. We kunnen gewoon planga's los. Dus het zwit breekt me al uit. Zie, dat vlaggen, dat geeft me wel goed aan. Maar we gaan dus gewoon wat bezieken. En wat geven we er aan, Alina? Eerst de acteerstukjes? De acteerstukjes. Nou, dit is Alina. Hi. Hi. En Alina die had dus een TikTok-account. En ik zei, we kwamen ook al bij de kappertje, hè? Heel toevallig. Heel toevallig. En iemand doet vloggen en doet TikTokken. En we zijn een keer wel eens wat together doen. En dat gaan we nou doen. Zeker. Oké, nou, wish me luck. Je gaan we. Ik drink nog snel even wat moed in, een beetje koffie. En Alina zil om frutsels vangt hier, want wij spelen memmen, maar we spelen echt band. Dus wij hadden 2 rollen. Dus we moeten even in verschillende outfits. Nou, en dit is Alina haar TikTok. Nou, dan kies we sinds dat echt al van die hele leuke acteerstukjes. Nou, zij gaan we dus echt doen. Maar echt teksten erbij. Dus dat is wel geinig. Nou ja, dat moet vast lukken. Het acteren, dat ga ik wel eens bedenken. Dus ik ga het nog nooit proberen, dus ik denk dat het me wel lukt. Oh jongens, shit, wat ik nog echt. Cool. Even verklaaien. En dan, ik ga het eerst even een peeketron nemen, denk ik. En dan even los. Yes. We huis omklaard. Tada. We hebben het schattig. We gaan eerst de band spelen, hè? We gaan 2 leuke jonge vakjes spelen die het eten zien binnen. Dus let's go. Oké, take 1. Woo! Heb je het al? Heb je het al? Ik denk dat jij het niet hebt.
Ik wou weer wat loerder zetten. Oh, Dat was gisteren net. ik heb een bestelling voor 1 broodje hamburger speciaal. Doe jij de saus? Ik pak de saus. Toverdrankje. Dat sterker. Kijk, nog een keer. Ik heb een bestelling van 1 broodje hamburger speciaal. Doe jij de saus? Ja, ik pak de saus. Een toverdrankje. Oh, is goed. Ja toch? Hoppa. Oké. Nou, een close-up. Ja, wacht even. Wat maak ik even share, jongens? Sasje dat eruit. Die sterke zijn. Ja. Hè? Die is zo... Hè? En we zullen ons omklaaien tot de memmen. Dus het hier weer even gewoon. En even een beetje netjes jas of zo wat dan. Dan hebben we de memmen van de vrouw. En outfit 2, de memmen. Nou, Yeah. bij heel wat oors. Oké, we gaan verder. Let's go. Nou, echt joh, dat meen je niet. Oh. Ja, super. Dat meen je niet. Ja, perfect. Ja. Dus wij schrikken. Maar jij er wat? Ja, doe ik dus van, oh echt, dan doe ik En dan Dan schrik ik. zullen we krom van wat die hebben. Nou, zullen we even kijken? Ja. Wat horen we toch? Wat doe je? Zullen we even kijken? Wat doen die meiden nou weer? Ja. Nou, jongen. Oh. Ik praat het erin in, dat is wat stom. Nou, het Nederlandse gedeelte zit erop. En dan gaan we nu over naar het Friese gedeelte. Deel 2. En die komt dus op mijn TikTok. Oeh, spannend. Hey, mijn naam is Alina. Ja. En dan nou weer een totaaltje. Nee, nee, hè? Dan zou je zo, hey, mijn naam is Hey, Chits. mijn naam is Dan Chits. zeg ik, hey, mijn naam is Alina. Ja, dat is wel. Ja. Hey, mijn naam is Alina. En dan een totaaltje. Ja. En dan... Oké. Wauw, dit is wel echt een cool toverdrankje. Zal ik dat al zeggen? Dan zijn ze weer Ja, en dan zijn ze precies. echte gag, zegt ze dan. Ja, dobber. En dan high five. Dat is het eigenlijk toch? Ja. Dat is heel gag, zus dat? Oh, wat apart is dat. En Ik 200. Ja, nou, zij staat er wel wat ik. Wauw, dit is wel echt een cool toverdrankje. echt vette gag. Let's see. Ja, we willen hier met eindresultaat nog net helemaal zien. Dan houden we nog een beetje in het verschiet. Maar nou, van mij zit het erop. Ja, geweldig. It's a wrap. Nou jongens, we gaan 2 TikToks maken. 1 in het Nederlands voor op het account van Alina. Ben je nou nieuwsgierig? Check dan even Alina _ TikTok. Alina met dubbel N. Check dan even. En deel 2 is dus te zien op @chitsvlog. @chitsvlog. Dus Alina _ TikTok of op Chitsvlog. Check het even, jongens. En ik ben heel benieuwd wat je me van vinden. En laat het even weten hieronder. Ik zal op naar huis. Het weer echt super leuk, dankjewel. Doe ik bedankt. En dan onthoor ik weer. Dobber. Doei! Oh jongens, echt super te gek. Wat ga ik een schitterende mannen horen. En echt heel leuk om dit met Alina te doen. Ik ga een heel soort opstutsen, heel soort leert. En het weer vooral gewoon heel gezellig. En we gaan zo willen, want ik denk dat is wel het allerbelangrijkste. Dus ja, echt een van in de boeken deze dag. Ik zit nog naar huis staan. We gaan beide nog wat monteren, nog onze filmpjes. En dan vanmiddag om 3 uur stiert die online. Dus zowel die van mij als die van Alina. Check uw TikTok-accounts. 3 uur, dan ben ze er. Ik ben weer thuis. Ik zal verder met het filmpje om het wat te knippen en te plakken. En muziekjes eronder. Ik zal zien hoe ver ik kom. Dus meer Alina haar ding dan mijn ding natuurlijk. Maar ja, als het leren was het echt gewoon dwang. Ik ging gewoon muziekje en we gaan afpraten. Mocht het me net lukken, dan kijk ik altijd app of zo wat.
Maar ik het eerst gewoon even bezieken. Het eindresultaat wil ik je hem nog net zien laten, want dat vind ik gewoon schande. Ik zoek wel eens een check om 3 uur even op TikTok. Ik kan het monteren. Oké, ik had het meeste kleren, er mag nou nog even een poink op. Daar ga ik een pandje voor. Dus dat ging ik even bezieken. Oké. Play. Nou, eens even zien dat het slag is. Ha. Ja. Nou, voor mij ben ik dan compleet. Ik zal hem nog even ter bevestiging en ter checking naar Aline sturen. Zien wat hij ervan vindt. En dan kan hij inplannen worden. Spannend, spannend. Nou, Aline weer akkoord. Ik ga hem opslaan en inplant. Dus het kind maar even. Ik zal even een lekkere blomkoolschotel in elkaar Vlaams. Ik ging die jong saai in de oven scoren als het tijd is om te eten. En dan hel ik aan zijn gouden bandjes op. Jongens, echt een te gekke dag gewoon. Bij Aline aan het vlaggen west, aan het TikTok meidje west. We gaan zo soort willen gewoon. Ik ga gewoon kramp in de kaken van het leidje. Wat hebben we willen gewoon. Dus, en ik ben heel benieuwd wat Jim dus vindt van het eindresultaat. Check uw TikToks om 3 uur op Alina _L_ TikTok of @chitsvlog. Het zijn 2 delen, dus deel 1 keer bij Alina en deel 2 keer bij mij. @chitsvlog. Hey, ik ben benieuwd. Laat even weten wat je ervan vindt. Hey, on to naar je chitvlog. Hey ho!